We moeten nu ingrijpen voor het te laat is. Dat zegt minister van Binnenlandse Zaken Jan Jambon in een gesprek met onze redactie. Jambon laat bekijken hoe hij de motorbendes in ons land kan verbieden. In Duitsland is de motorbende Satudara verboden en ook Nederland legt rivaliserende motorbendes aan banden. We moeten kost wat kost vermijden dat het geweld naar onze contraien overwaait, zegt de minister. Hij belegt volgende week woensdag een vergadering met de burgemeesters in de Limburgse grensstreek. Maar ook op het traditioneel in België toch balpopulair van de burgemeester. Als men daar ook een groep binnenkomt, ja, dan geeft dat toch wel een heel intimiderend zicht. En dat merk je dan ook aan de rest van de burgers die naar naartoe komen. Het was burgemeester Raf Terwinge die de kat de bel aanbond. Hij voelt zich geïntimideerd door het milieu van de motorbendes. En hij vroeg de minister van Binnenlandse Zaken om in te grijpen. Wel ja, ik ben daar opmerkzaam op gemaakt door de burgemeester van Maasmechelen, meneer Terwinge. Ik denk criminele bendes willen we niet op ons grondgebied. En als dit in Duitsland en in Nederland verboden wordt, denk ik dat wij dat hier ook moeten verbieden. Nederland werkt aan zo'n verbod. De burgemeester van Kerkrade krijgt politiebeveiliging nadat hij een clubhuis liet sluiten. Ook Sittard zit met de overlast van rivaliserende motorbendes. In Duitsland zijn de Satudara verboden. Ook die dreigen naar onze contraien af te zakken. Het is denk ik op dit moment nog geen groot risico, maar juist omdat Nederland en Duitsland hun wetgeving verstrengd hebben, kan het wel eens zijn dat het risico naar hier overvloeit. En ik denk dat we beter voorkomen dan achteraf te moeten genezen. Deze week werd in Nederland de leider van de bandido's van zijn bed gelicht. In totaal 20 verdachten werden opgepakt en een arsenaal aan wapens, waaronder 5 raketwerpers, gevonden. Ook bij een huiszoeking in Borgloon werd 1 arrestatie verricht. Jambon onderzoekt hoe hij de bendes in ons land kan laten verbieden. Ik heb aan mijn diensten gevraagd om een analyse te maken en te kijken over welk wettelijk arsenaal dat we vandaag al beschikken en hoe we dat eventueel moeten uitbreiden. En ik plan ook een overleg met de burgemeesters hier van de Limburgse grensstreek in de loop van volgende week. Een verbod is juridisch niet zo eenvoudig. Er is zoiets als de vrijheid van vereniging. Ik denk dat je vooral de benden als dusdanig moet verbieden, omwille van een crimineel verleden. En dat we vooral moeten zien dat de overlast hier bij ons zich niet verplaatst van Nederland en Duitsland naar hier.